hebben mijn bootje omgebouwd tot een watertaxi. Ja, mensen vragen wel wat is dat? Ja, hetzelfde als een gewone taxi, maar dan op het water. Vanuit Stavoren overal heen. En dat is gewoon leuk om te doen. Kinderen vinden het ook heel erg prachtig natuurlijk. Ja, die komen eigenlijk nooit op het water. En ja, voor hun is dat natuurlijk een stukje spektakel. En sommige delen van het meer dan kun je natuurlijk even spieten en dan mag je even snel. Dus dan is het ook even de hendel en dan even vinden ze prachtig. Ja, en dan bellen ze ook een keer weer en dan vinden ze leuk. Ja, dat is de kick. Ze vinden het leuk en ik vind het leuk om te doen. Nou, wat wil je nog meer? Ja, is dat een leuk baantje? Ja, het is een leuk baantje. Heerlijk op het water. Het wordt een keer zo snel bruin. En ja, het is gewoon leuk om te doen. Het is een stukje vrije tijdsbesteding hè, die je nuttig maakt. Ja. Jo, ben ik wel wat een relaxte kerel. Jawel, ja, je kent met mij alle kanten op. Ja hoor, ook de verkeerde zoals ze zeggen. Mooi ja. Even een stukje sneller. Ja, ik vind het nog steeds leuk, hè? Ja, blijft mooi toch? Het is ook gewoon speelgoed nou. Ja. Nou ja, ze moeten het niet zien natuurlijk hè. Ja, volle klanten binnen dan net dus. Nee ja, het weer hè. Dat is het hem. Maar ja, daar heeft iedereen last van. Als er geen mooi weer is, dan klaagt iedereen steen en been. Maar ja, kan je er dan wel van besteden? Nee, dat niet. Nee. Dan, kijk, de benzine is al duur. En dan moet je die prijzen zo omhoog gooien dat mensen gewoon zeggen van, nou, dat vind ik veel te duur. Dus dan kan dat gewoon niet. Dus ja, als ik de benzine er maar net uit heb, dan vind ik het prima. Leuk bijbaantje. Ja, mooi weekend, 's avonds. Overdag stofferen. Nou, en dan 's avonds en 's weekends mooi een beetje varen. En dat wordt nog betaald ook. Wat wil je nog meer? Ik verkeep hier antraciet. Dat ben aan de nuutjes 4, 5 en 3. Soms nuutjes 2 daar. Dat ben hele grove. Dan briketten. Dit zijn briketten. Nou, dat ben bruinkool. Bruinkoolbriketten. Dat wordt in de kachel. Dit is ook bij de houtkachel. Dit wordt in de houtkachel gestookt, ja. Die antraciet dat wordt gewoon in een echte kolenkachel gestookt. Hè. Dit zijn nuutjes 4. Nou, deze wordt het meest in de kolenkachel gestookt. Maar wat ben het van mensen die nog steeds hier op stoken? Dat zijn mensen die nou, eigenlijk in gas hebben willen. Of omdat het hele lekkere warmte is vaak. Hè. Of ze zijn in boet nu en ze hebben gas. Nou ja, dan moet je of olie of tankgas of dit. Ja, dan. Zo. Wat een systeem. Ja. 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 Nou, ik heb het nee. Ja. Maar heb je nou alle dagen hier nog klanten? Ja, elke dag komen er wel wat klanten. En Ja. wat Het meeste brengen we voort, hè. Ja. Maar wat komen die dan hel in? Die komen briketten bijvoorbeeld, of een sekje antraciet, of petrolie, een busje petrolie, dat is ook zo. Een gasflesje hebben we dan nog. Ja. Ja. Dat ben een turf. Ze zijn langzaam mooier dan vroeger, want ik doe machinaal wordt het boemt. Vroeger ga je maar gewoon, dan wint ze heel mooi rug. Maar dat is nog meer te brakken. Maar het wordt broekt voor het rekje met de slachters van droege was. Dat wordt het verbroekt, hoor, zo dat eigenlijk niet meer broekt, ja.
Je halt in zwarte handen. Ik ben altijd zwart, ja. ja. Ik wil wel zwart in mijn kop. Ja. Ja, dan ga je joekt en dan is het even... Ja, inderdaad, ja. Dit is geen werk van mensen die het graag in de handen Nee, dat is zo. Nee. Dit werk houdt je wel fit, of nee? Ja, nou. Ja, dat woont net aan de sportschool, hè? Maar je nog steeds graden aan? Ja. Dus je zit er nog wel een paar hier in de kool en in de Ik hoop nog wel, als ik een beetje zo'n bloot, dan wil ik er nog wel schok in, ja.